Je maakte wat vriendjes en een paar dagen later ging je dan naar de wasplaats toe. Je hoort een gierend geluid, mijn moeder trok mij terug. En er kwam een granaat in de wasplaats en al mijn vriendjes waren daar helemaal. Op maandag 15 augustus werd in Nederland stilgestaan bij hen die gestorven zijn ten gevolge van de Japanse bezetting in de Bercia-periode. In Den Helder vond de herdenking plaats bij het monument voor hen die vielen. Op 15 augustus was de Japanse capitulatie en dat was eigenlijk het formele einde van de Tweede Wereldoorlog. Er zijn heel veel mensen die verschrikkelijk hebben geleden in de Japanse kampen, ook heel veel marinemensen. Dus vandaar dat dat in Den Helder nog extra leeft en we het ook altijd herdenken. Er zijn een hele hoop vriendjes, vriendinnetjes verloren in de kamptijd en daar die gedenk ik. En ook van de marine, een hele hoop collega's van mijn vader. Die zijn dus ook gesneuveld in de oorlog daar. En, daarvoor sta ik hier. Ja. Dit is mijn bevrijdingsdag. Ik was blij met de atoombom een paar dagen daarvoor. En ik ben blij dat ik hier nu sta. Want als die atoombom niet was gekomen, had ik hier niet meer gestaan. Want we waren dan uitgehongerd door de Jap. Als je per ongeluk niet snel genoeg boog voor de Jap, dan had je een lel te pakken, zo klein als je was. En ze waren op Borneo begonnen met de moeders een kuil laten graven, eromheen staan. En met de mitrailleur werden ze neergemaaid en begraven. Dus die twee vurige paddenstoelen zijn als een geschenk uit de hemel gekomen. Om daaraan een einde te maken. Anders had ik hier ook niet gestaan. Ik ben echt blij dat het toen gekomen is. En we zijn dus bevrijd door alle internationale machten. Amerika, Engeland en India. Die hebben ons echt bevrijd uit de kampen waar wij dus bijna vier jaar hebben ingezeten. Hè? Met een heel klein beetje voeding en helemaal verder niks. Ik heb ook in die kampen gezeten. En we hebben die Bersiap meegemaakt in India. En dat was verschrikkelijk. We zijn daar gegijzeld, we zijn gevlucht naar Singapore. We zijn eigenlijk min of meer terechtgekomen dus toen in een Nederlands kamp op Singapore. En vandaar nog maanden gewacht voordat we naar Nederland konden. Dus die hele oorlogstijd, die honger en alles, dat heeft ons getekend. Dat is gewoon zo.